De Ljouwerweek Heegterp-Skieringen is de meeste week van Bern in heel Nederland. Dat zit in het rapport Kinderen in Tel 2014. Het rapport is gemaakt in opdracht van Bernorganisaties zoals UNICEF en Jantje Beton. In het rapport werd Sjoen onder andere bennenstjetten, werklezers onder jongeren en jeugdcriminaliteit. De medewerkers van zorgorganisatie De Friese Wouden gaan morgen op een Nijmederbus naar de musical Sister Act in Scheveningen. In november stonden ze er ook al heen, maar toch een busongeluk ben ze daar nooit omkomen. Daar rekken door 26 mensen verwoenen bij Muiden. Joop van den Ende Theaterproducties het vrijkaarten beschik besteld. De Isselmaardiek bij de Lemmer wordt de komende jaren flink versterken. De diek wordt door een lengte van 5 kilometer verbreden en ophegen. Maar in Oor zal er haast 100.000 kuub klaai omgebracht worden op een zeediek. De operatie is nodig omdat de diek net langer voldocht dan de eerste van de tijd. Joen en vannacht droeg waar, 2 graden. De westenwind is vooral aan de kust en boven het water hut. Morgen bewolking en ruim, het wordt dan 10 graden. Er staat een matige ontkräftige westenwind.